Goedemiddag, geachte raadsleden, geachte wethouders, geachte commissie. Wat is jouw droom? Is dit jouw droom? Wil jij films maken? Wil jij echt films maken? Nou, dat lukt jou nooit. Beste dames en heren, ik ben hier niet om over mezelf te vertellen, maar dit is een kleine scène uit mijn leven toen ik begon als 23-jarig meisje in de mediawereld in Hilversum. Die droom, 26 jaar later, die is uitgekomen. Ik ben films gaan maken en ik maak die nog steeds. Maar er is een nieuwe droom, een veel belangrijkere droom. En die droom, die wordt gedroomd niet alleen door mij, maar door een heel team van mensen. Die zitten hier en er zijn er nog veel meer. Een team van mensen die vragen om een nieuwe omroep. En wij worden die nieuwe omroep. We zijn nu nog Zie Amsterdam, een lokale omroep in spe. Die vraagt om vernieuwing, die vraagt om verandering, die vraagt om democratisering. Die een mediaraad heeft, die niet ontslagen is. Een mediaraad die vanaf het begin af aan bij deze organisatie betrokken is. Een mediaraad die net zo divers is als de mensen die ik hier zie zitten. Een omroep die net zo divers is als de mensen die ik achter me zie zitten. Wij, beste dames en heren, willen heel graag met u van gedachten wisselen. En ik dank de wethouder dat wij de gelegenheid krijgen om ons echt aan jullie voor te stellen. Om onze plannen toe te lichten. Die staan voor innovatie, die staan voor democratisering. Beste dames en heren, ik wil jullie tijd niet langer gebruik maken van jullie tijd, want jullie willen allemaal pakjes gaan uitpakken vanavond. Dat willen wij ook. Dus, en ik wil eigenlijk nog een aantal speerpunten met jullie doornemen. Even heel, heel kort. Wat zijn nou onze speerpunten? Zie Amsterdam wordt een omroep voor en door en van Amsterdam. Zie Amsterdam, dat is, de zie staat voor zien, dat we Amsterdam zien. Ik zie u naar me kijken, mevrouw de voorzitter. Ik moet iets dichterbij. Ik wilde zeggen, u heeft nog een halve minuut om. Oké, okay. Nou, ik vind het fantastisch en wij vinden het fantastisch dat wij de gelegenheid krijgen om ons als nieuwe club te gaan introduceren aan jullie. En wij hopen dat jullie de monopoliepositie die 25 jaar lang in de stad Amsterdam plaatsvindt. Wij hopen dat jullie die monopoliepositie durven te doorbreken. En wij staan voor vernieuwing en wij behouden wat goed is, maar we verlaten wat niet meer van deze tijd is. Dus nou ja, dank jullie wel voor jullie aandacht. En ik wil nu heel graag het woord geven aan een van onze ambassadeurs, een van onze nieuwe gezichten. En dat is Noah Valentijn. Dank jullie wel.